Nou ja, ik ben vanaf 1983 hier op Bonaire. Begonnen als gouvernementsarts, zo heette dat toen nog. En ja, door de jaren heen huisarts geworden, gebleven. En in 1986 ontdekte ik dat Bonaire geen recompressietank had. En de duikongevallen naar Curaçao moesten worden gestuurd met een vliegtuigje. Dat kwam ik dus in het ziekenhuis tegen en ik denk van, hé, dat kunnen we zelf ook. Zo'n tank beheren en bestieren. Ik was toen zelf ook actief duiker en ik denk dat moeten we gewoon niet weg willen sturen. Dat zijn dingen die kunnen we hier op Bonaire doen. En zodoende zijn we begonnen met een tank van de marine, een donatie van de Koninklijke Marine, waar ik wat connecties had. En ja, zo is die hele tankaffaire, zeg maar, is begonnen in 1986 tot heden. En inmiddels is die tank van toen al lang vernieuwd door een groter model, een nieuw model. Dat konden we kopen, we hadden geld gespaard. Dus naast mijn huisartsencarrière heb ik ook, zeg maar, vanaf 1986 ook de tank erbij gedaan. Niet alleen in mijn eentje natuurlijk, een heel team is erbij betrokken. Inmiddels ook vele collega's opgeleid. Zoals onder andere dokter Miranda heeft het de hele tijd gedaan, dokter Hermelijn. Helaas is hij niet meer bij ons. Ja, en nog zo wat waarnemend huisartsen ook. Inmiddels zijn er weer een paar in opleiding en ja, ik hoop dat dat voorlopig ook door zal gaan, want op een gegeven moment zal ik er toch een punt achter moeten zetten. Achter de huisartsencarrière heb ik dat in 2019 gedaan. En de duiktankcarrière die is gewoon doorgegaan. Daar gaan we hopelijk eind van het jaar een punt achter zetten. En dan hoop ik ook een goede opvolger te hebben gevonden. Om toch een beetje terug te gaan. Bonaire, een diversparadijs, maar toch hadden ze een decompressietank niet op Bonaire. Nee. Was er zoveel gevallen toen die tijd dat u zegt, hey, we moeten dit hier hebben? Nou ja, veel. 1 of 2 is al genoeg, zou ik zeggen. En in die tijd, ik heb het gevoel dat de ongelukken ernstiger waren dan nu. We hadden, hoewel, ja, die coronatijd hebben we natuurlijk heel slecht toerisme gehad. Dus ook weinig duikongevallen. Ik zou bijna zeggen, het was een slecht seizoen voor ons. Maar dat klinkt een beetje raar. In ieder geval, er waren wel degelijk toen duiken, gemiddeld 30, 35 per jaar in de jaren 80, 90. Ja, daar hebben we wel een statistiek van. En dus wat ik al zeg, een duikongeval heeft, de meesten hebben belletjes in de bloedbaan, en de stikstofbellen die de problemen veroorzaken. En die wil je ook liever niet in een vliegtuig zetten, die mensen. Want dan worden die belletjes weer een beetje groter door de onderdruk in de cabine van het vliegtuig. Maar dan wordt het misschien te technisch hoor, dit interview. Maar je wil ze dus zo snel mogelijk hier kunnen behandelen en zeker niet per vliegtuig vervoeren. Dus dat was toch een heel belangrijke, ja, laten we zeggen, een belangrijke punt met wat betreft de duikindustrie van Bonaire. Ik denk dat het een hele grote rol speelt. En tegenwoordig mensen die duikvakanties gaan boeken, die kijken ook, is daar wel waar ze ook naartoe gaan, Thailand of Filipijnen of waar ze ook gaan duiken, is daar een recompressietank. En dat geldt voor Bonaire natuurlijk ook.